Ondernemer Arie Zwaneveld bouwt zo'n 10 jaar geleden een groot bedrijfsgebouw in Oude Tongen om onder meer hout te verwerken. Maar als hij het gebouw in gebruik wil nemen, wordt hij voortdurend tegengewerkt door de toenmalige gemeente Oost-Vlakkee. Die zegt dat het gebouw nog niet aan de eisen voldoet. Arbeidsinspectie bellen, waardeautoriteit bellen, valse verklaringen afleggen, beschikkingen sturen van besluiten die helemaal nooit genomen zijn en noem maar op. Ook Barend Ladé merkt dat de gemeente niet echt helpt zijn onderneming verder te helpen. Ladé verhuurde een deel van het pand in Oude Tongen. Iedere keer dacht je nou, ik heb een probleem opgelost en dan kwam er weer wat anders. Dus op een gegeven moment hebben we het maar laten liggen. Volgens de ondernemers is er een handjevol ambtenaren van de gemeente verantwoordelijk voor de cultuur. Ik denk dat het een beetje, ja, zeg maar, om eerlijk te zijn, narcistische neigingen zijn. En die hebben bepaalde personen over zich, gelukkig een klein gedeelte van de bevolking. En daar hebben we toch telkens weer mee in de hele wereld te maken. En hier is dat eigenlijk helemaal uit de hand gelopen. Er lopen op dit moment verschillende rechtszaken, want de ondernemers zijn soms miljoenen euro's misgelopen. Je hebt van 2006 tot 2013 die huur misgelopen. De huidige gemeente Goeree-Overflakkee ontkent de aantijgingen en wacht op het oordeel van de rechter.